Hallo, mijn naam is Florie en ik werk bij Photoshop Plezier. In deze video laat ik zien hoe snel je met Photoshop Elements een leuke kerstkaart kunt maken. Als je deze video leuk vindt, wil je dan op de Vind ik leuk knop klikken? Daar doe je mij een groot plezier mee. Heb jij Photoshop Elements en wil je graag een kerstkaart maken? En je vindt het lastig om een mooi design te maken? In Photoshop Elements zitten al een heleboel layouts verstopt om een leuke kaart mee te kunnen maken. Stel je wilt 3 foto's gebruiken en je wilt tekst toevoegen op je kaart. Selecteer dan hier in de organizer de 3 foto's. En selecteer nog een extra willekeurige foto die je later gaat vervangen voor tekst. Ik heb vast wat foto's in een album gezet. Als je de foto's geselecteerd hebt, ga je naar Maken rechtsboven in het scherm. Je zou nu voor wenskaart kunnen kiezen, maar bij die optie is de keuze beperkt. Als je kiest voor fotocollage, is de keuze veel groter. Let er wel op dat je Photoshop Elements 2019 of later hebt, anders zit deze optie er helaas niet in. Photoshop Elements heeft nu onmiddellijk de foto's in een collage gezet. Aan de rechterkant vind je alle mogelijke collages. Het ligt ook aan de versie van Photoshop Elements welke designs je hier te zien krijgt. Ik gebruik hier Photoshop Elements 2023. Ik kies deze collage. Daarvoor moet ik dubbelklikken op het miniatuur. De collage wordt gelijk gevuld met de foto's. De foto's staan niet allemaal op de juiste plek. Ik wil graag het vuurwerk bovenin. Ik wil ons als tweede. En in het derde vak wil ik graag de tekst. Je kunt de foto's verwisselen. Klik dan met rechts op de foto die je wilt ruilen. En kies voor Versleep om de foto om te wisselen. Ik sleep de foto naar boven. En als je die dubbele pijl ziet, dan laat je los. En zo zet je de foto's op de juiste plek. Deze foto ga ik straks verwijderen, daar doe ik nu niets mee. Je bent nu klaar in deze collagemaker, want je gaat zo verder in de expertmodus van Photoshop Elements. Je moet nu eerst deze foto opslaan. Klik daarvoor op deze knop. Je kiest de gewenste map en je geeft je foto een nuttige naam, bijvoorbeeld kerstkaart. Ik zet ook het jaartal erachter. En hier kies je voor PSD. Dat betekent Photoshop document en niet voor de fotoprojectindeling zoals er standaard gekozen wordt. Want dan kun je niet in de expertmodus aan de foto werken. PSD dus. En je klikt op opslaan. Nu kies je hier voor sluiten. En je slaat de foto niet op, want dat heb je net al gedaan. Nu ga je de foto die je net opgeslagen hebt openen. Dat gaat het snelste via deze pijl naast open. Je net gemaakte ontwerp staat bovenaan. Die kies je. Zorg ervoor dat je aan de rechterkant de verschillende lagen ziet. Klik daarvoor eventueel eerst op de knop Lagen. Deze foto ga je vervangen voor tekst. Dus je gaat aan de slag met dit gedeelte van de lagen. Dit is de foto en dit is een hulplaag voor de vorm van de foto. Je kunt de fotolaag verwijderen of je zet gewoon het oogje van de zichtbaarheid uit. De laag die Mask heet, kun je veranderen van kleur. Dat kan niet zomaar omdat dit een slimme laag is. Dat zie je aan dit teken.
Weet je niet wat een slimme laag is, maar wil je dat wel graag weten? Volg dan onze online cursus Photoshop Elements. Wij leggen alles heel duidelijk uit. Om de slimme laag om te zetten naar een gewone laag, klik je erop met rechts. En je kiest voor laag vereenvoudigen. Het tekentje is nu weg. En met het emmertje kun je de laag van kleur veranderen. Het emmertje vind je hier. Het emmertje gebruikt de voorgrondkleur, maar je kunt ook een kleur kiezen uit de foto. Houd dan de Alt-toets ingedrukt. De muisaanwijzer verandert dan in een pipet. En nu klik je op een kleur naar keuze. Bijvoorbeeld het groen uit de sjaal. En je laat de Alt-toets los. Je klikt in het vak. Overigens moet deze laag wel geselecteerd zijn. Nu ontbreekt alleen nog de tekst. Klik op het gereedschap tekst. Kies een leuk lettertype en zet de grootte op ongeveer 14. Hier kun je een kleur selecteren. Dit zijn standaard kleuren, maar als je op dit gekleurde bolletje klikt, krijg je de kleurkiezer. En kun je een eigen kleur selecteren. Bijvoorbeeld zilver van een kerstbal. En je klikt op OK. Je klikt in de foto en je typt je tekst. Ik doe nu even een standaard tekst, maar verzin vooral iets originelers. En je bevestigt met het groene vinkje. De tekst is toch wat klein, dus met behulp van het blokje vergroot ik deze. En ik bevestig weer met het groene vinkje. Het verschuiven van de tekst kan wat lastig zijn. Je selecteert al snel de verkeerde laag. Kijk maar, het gereedschap verplaatsen is actief, maar als ik de tekst wil verschuiven, dan verschuif ik per ongeluk de hele laag. Dat was niet de bedoeling. Je kunt wel met de pijltjes toetsen op je toetsenbord de tekst verschuiven. Of je vergroot of verkleint de tekst wat. Je bevestigt nog niet, maar je kunt nu wel de tekst verplaatsen. En je bevestigt dit weer. Het verschuiven van de verkeerde laag kun je ook voorkomen door dit vinkje uit te zetten bij automatische selectie van laag. Dan verschuif je alleen nog de geselecteerde laag. Ik vind het echt een 9 van de 10 keer handig dat deze aanstaat. Tot slot kun je nog een standaard plaatje uit Photoshop Elements toevoegen. Klik hier op Afbeeldingen. Kies hiervoor Gebeurtenis. Hiervoor Kerstmis. En hiervoor Afbeeldingen. En sleep een plaatje naar je kaart. Deze kun je nog wat vergroten en verschuiven. En je bevestigt weer met het groene vinkje. Mijn kaartje is klaar. Voor de zekerheid kijk ik of mijn kaartje geschikt is om af te drukken. Ik ga naar Afbeelding, Vergroten, Verkleinen, Afbeeldingsgrootte. Het kaartje is 10,16 bij 15,24 cm en heeft een resolutie van 300 pixels per inch. Dat is een prima maat voor een goede kwaliteit kaart. Wil je per se 10 bij 15 hebben, dan zorg je ervoor dat nieuwe beeldpixels berekenen aanstaat en dat verhoudingen behouden aanstaat. En dan verander je de breedte in 10. De hoogte wordt automatisch 15. Je verkleint de kaart hiermee een klein beetje en je klikt op OK. Ten slotte sla je de foto op als JPEG en ga je ermee naar een afdrukcentrale. Of je print ze zelf uit. Photoshop Plezier wenst jullie fijne feestdagen.